Hallo iedereen, welkom in deze video. We gaan een oefening zien op de wederkerende werkwoorden. Vul de zinnen aan met de juiste vorm van het wederkerende werkwoord tussen haakjes. Onze eerste zin, hij, en dan hebben we ons werkwoord zich voorbereiden op zijn presentatie voor morgen. Dus we gaan dat helemaal in de juiste vorm moeten zetten. Heb je een beetje meer tijd nodig om na te denken? Pauzeer dan de video na elke zin, want ik geef jullie ook meteen het juiste antwoord. Zo, hij bereidt zich voor op zijn presentatie voor morgen. Hij bereidt zich voor op zijn presentatie voor morgen. De tweede zin. Ik zich vergissen in de datum van het examen. Ik vergis me in de datum van het examen. Je zou hier ook kunnen zeggen, ik heb me vergist in de datum van het examen. Ik heb me vergist of ik vergis me in de tegenwoordige tijd. Ik kan die daar misschien wel even bij schrijven, want het wordt meer in de verleden tijd gebruikt. Ik heb me vergist in de datum van het examen. Ik heb me vergist in de datum van het examen. Of ik vergis me. Zin 3. Zij zich afvragen of ze naar het feest wil gaan. Zich afvragen. Zij. Hier komt het antwoord. Zij vraagt zich af of ze naar het feest wil gaan. Zij vraagt zich af. Zij vraagt zich af of ze naar het feest wil gaan. 4. Wij zich verheugen op de vakantie naar Spanje. Hier komt het antwoord. Wij verheugen ons op de vakantie naar Spanje. Zin 5. Jullie zich concentreren. Niet goed tijdens de les. Jullie concentreren. Jullie niet goed tijdens de les. Jullie concentreren jullie niet goed tijdens de les. Zo. Dan onze laatste zin, zin nummer 6. Hij zich realiseren dat hij te laat was voor de afspraak. En hier gaan we dat dus wel in de verleden tijd moeten zetten, omdat we hier ook het woordje was hebben, wat in de verleden tijd staat. Dus hij realiseerde zich dat hij te laat was voor de afspraak. Hij realiseerde zich. Zo, hiermee zijn we aan het einde van de oefening gekomen. Geef mij een duimpje als je de oefening leuk vindt. Laat sowieso iets achter in de comments, want dat helpt mijn kanaal. En als je nog niet geabonneerd bent, abonneer dan eventjes. Zo, bedankt voor het kijken, bedankt voor de oefening te maken en tot ziens!